Onze NKC-reis naar Griekenland is inmiddels afgelopen. En we zitten weer in Italië, in Modena, net boven de Appenijnen in de Po-vlakte. Camperclub Mutina. Gisteren zijn we hier aangekomen op deze camperplaats en het wordt nu tijd om de omgeving eens te gaan verkennen. Camperclub Mutina. Best een mooie camperplaats. We blijven hier 2 nachten, we hebben 1 nacht nu achter de rug. Het is zondag. We gaan naar de stad. Daar heb je het Ferrari Museum. Nou ben ik zelf geen fan van Ferrari, maar meer van Max Verstappen, maar dit terzijde. Maar dan gaan we even heen. En het stadje, dat schijnt ook wel aardig te zijn. Dus we gaan even op verkenning. En fietsen is beter dan zitten, want het is bloed en bloedheet. En op de fiets waait het lekker. Op naar Modena. Op naar Modena. Het is 7 kilometer fietsen naar het museum Enzo Ferrari. Hier zit niet alleen Ferrari, maar ook Lamborghini en Maserati. Dat zit allemaal in Modena. En wij gaan naar Ferrari. Enzo Ferrari is geboren in Modena op deze plek. In 1898. Het museum bestaat uit een grote futuristische hal met allemaal Ferrari-modellen. Oudere, nieuwere, een bioscoopzaal, een gerestaureerde werkplaats van zijn vader. De hal is geel, de kleur van Modena, en de auto's zijn over het algemeen rood. Ferrari rood. Het logo van Ferrari is het beroemde steigerende paard. Bij Ferrari speelt niet alleen techniek een grote rol, maar ook design is super belangrijk. Wat vind je ervan, Tom? Rood. Nee, ik vind het wel leuk om te zien. Je kunt ook een souvenirtje meenemen. We zitten nu in de gerestaureerde werkplaats van de vader van Enzo Ferrari. Hier kun je verlekkeren aan de techniek. Door de jaren heen. Klassieke 12-cilinder motoren, 8-cilinder motoren, maar ook Formule 1 motoren. Na het museum fietsen we naar het centrum van de stad, van Modena. En dat blijkt toch al een hele mooie stad te zijn hoor. Kerken, pleinen. Dit is het Piazza Roma met het gebouw van de Militaire Academie. Maar ook Modena kent natuurlijk het oorlogsverleden.
Het Piazza Grande, het grote plein met het Dom van Modena, de 15e eeuwse kathedraal. Maar dan wordt het tijd voor een terrasje bij Café Concerto, met uitzicht op de kathedraal. Een enorme keuze aan drank en gebak. En daarna fietsen we weer naar de camperplaats. Het is nu 2:30 denk ik, zoiets hè. Moet je kijken wat voor hek dat er voor de camping zit. Dan kom je met nog geen paardenwagen dwars doorheen. Maar ja, we hebben een ticket nodig en die hadden we even vergeten. Dus we komen hem zo openen. Die ticket had je ook nodig voor het fietspoortje? Voor het fietspoortje heb je die ticket nodig. Ja. Oké. Maandag 3 juli. We verlaten camperplaats Mutina in Modena. En gaan we een stukje rijden richting Bolzano. Kosten €20 per nacht. Het gaat in noordelijke richting over de A22. Een tolweg en we moeten nodig tanken hoor. De diesel is hier wel erg duur, bijna €2,07. En we zitten nog steeds op de Po-vlakte en hier rijden we over de Po. Na de Po-vlakte komen we in de Dolomieten. En rijden we door het dal van de rivier de Adige. Die volgt ons steeds. In de buurt van Trento even een korte pauze. De vrachtwagen die daar rijdt, die heeft een sticker aan de achterkant. Duidelijk een waarschuwing aan mogelijke verstekelingen. De streek hier is Zuid-Tirol, het Duitsstalige gebied van Italië. En daar in de verte Schloss Sigmundskron, dat klinkt ook Duits. En dan komen we op onze bestemming Camping Montigo. Camping Montigo is niet alleen een camping, maar heeft ook een camperplaats. Deze camper voor ons die gaat naar de camping, dat wil Tony eigenlijk ook, maar ik kies voor de camperplaats. Hier de route in noordelijke richting door de Po-vlakte en hier bij Verona, daar wordt het de Dolomieten. Langs de Adige omhoog, richting Bolzano. En hier zitten we bij de camping. Camperplaats kost €30 per nacht. We mogen wel de faciliteiten van de camping gebruiken. De campinggasten betalen €45,70 per nacht. Het ziet er allemaal fantastisch uit. Dat wel. Maar het weer ziet er niet zo fantastisch uit. Het begint te rommelen. Ja, het gaat goed keer hoor. Nu. We zitten in de Dolomieten bij Bolzano. Het was de hele dag al een beetje broeierig. En het dreigt al een klein beetje. En nu komt het gewoon los. Onweer, regen. Maar we zitten binnen. Ja, het is gewoon... en alles, moet je dit zien. Het lijkt wel sneeuw. Is het niet hoor. Dit is ons buitengordijn. En die houdt de zon een klein beetje tegen. Maar ja, we gaan even niks doen buiten, denk ik. Nee, maar een watervalletje.